God houdt ervan ons te dragen. Toen Jezus de menigte zag, werd zijn hart bewogen door medelijden met hen, Mattheüs 9 vers 36. Vrede zij met jullie, dierbare vrienden van de Heer Jezus Christus. De liefde van de Heer Jezus komt tot uiting in zijn barmhartigheid voor iedereen om hem heen. Als volgelingen van Christus moeten we zijn karakter hebben om barmhartig te zijn voor elke zondaar om ons heen. De Heer Jezus zei dat hij niet kwam om de wereld te oordelen, maar om haar te redden, Johannes 3 vers 17. Ook wij zouden, in plaats van anderen te oordelen, moeten zeggen, wie ben ik om anderen te oordelen, terwijl God mij zo genadig heeft vergeven. God houdt ervan vergeven zondaars te gebruiken om andere zondaars te bereiken. Wij worden door hem niet gebruikt vanwege onze goedheid, maar alleen vanwege zijn genade. Ik nodig de heer Christian Suharto van Internet Solution, Insel, uit om de lof van de prachtige oudere familie, Kiesje, Batterakatsi te vergezellen en de volgende lof te uiten, niet vanwege mijn goedheid, niet vanwege mijn vloeiende tong, niet vanwege mijn rijkdom, ik werd gekozen, ik werd door hem geroepen, niet vanwege mijn vaardigheden, niet omdat ik er goed uitzie, niet vanwege mijn voordeel, ik werd gebeld, ik gebruikte hem, als ik het krijg, komt het door hem, als ik het allemaal van hem heb, allemaal vanwege zijn genade, hij gaf ons, al zijn gaven aan ons, als wij door hem worden gebruikt. Een Schotse predikant verklaarde dat evangelisatie een gemeenschap is van verzoende en vergeven zondaars, die niet alleen preken maar leven volgens hun geloof. Ze bieden ook verzoening en vergeving die ze ook van God hebben ontvangen. Apostel Paulus drukte hetzelfde geloof uit, Christus Jezus kwam naar de wereld om zondaars te redden en onder hem ben ik de meest zondige, 1 Timotheüs 1 vers 15. Paulus, die een spotter en folteraar van de volgelingen van Christus was, geloofde dat zijn genade aan hem werd getoond als de meest zondige persoon, als voorbeeld voor andere zondaars die later in Christus zullen geloven, 1 Timotheüs 1 vers 16, wanneer we echter de levensstijl observeren van mensen die de vernietiging tegemoet gaan, zullen we ze gemakkelijk als vernietigd beschouwen. We moeten ze als Christus zien. Toen Jezus de menigte zag, werd zijn hart bewogen door medelijden met hen, Mattheüs 9 vers 36, Amen. De inspiratie van vandaag, zondaars liefhebben betekent als Christus zijn. Bukan karena kebaikanku, bukan karena fasilitasku, bukan karena kekayaanku, ku dipilih, ku dipanggilnya. Cakapanmu bukan karena baik rupamu, bukan karena kelebihanmu, ku dipanggil, ku dipakainya. Aku dapat itu karenanya, bila aku punya semua daripadanya. Semua karena anugerahnya diberikannya pada kita. Semua anugerahnya
Padaku